ik nou rennen. Ja. Waarom zijn die foto's daar? Mag ik niet. Naar vroeger kijk ze het niet om. Ik ben al verder. Mars, rood!
kom, ga verder. No. Ga daar nog meer.
Dan onder zijn ene arm Kobo en Kouklum en onder zijn andere arm Heuvelman en begon zo hard dat Puddoor en na drie tellen al niet meer zien kon. Na een paar minuten waren ze helemaal aan de andere kant van het pad. Dan een groot water versperde hem door. Geen nood, Heuvelman dronk al het water op en weer ging het verder tot ze aan een grote rots kwamen waar ze niet overheen konden. Maar hier kwam Kobo. Hij trok de blinddoek weg van zijn ogen en bijna de hele rots sprong uit elkaar. Even later kwamen ze aan de gewalbrug. Maar Kouklum hoefde maar even met zijn koude adem te blazen en al het vuur doofde onmiddellijk. De Frins en Sprinter werden verder en ja hoor, daar vonden ze een prinses. Ze zat onder een dikke boom op het mos en haar gezicht was nog nat van graas. Doch, dat kwam er gauw toen ze begreep dat de prins haar kwam verlossen. Nu vlucht terug, Sprinkhuis, zei de prins, want de tijd is kort. Ha, en dan kan ik eindelijk eens flink doorlopen, Sprinkhuis. Hij nam de prins en de prinsesje op zijn rug en begon te rennen. Was hij nog nooit gered. Onderweg namen ze kogel, kogel en vrugel uit de kracht. En toen waren ze in het hoofdlijn in mijn paleis. Onderweg had ze bloempjes geplukt, terwijl ze zong. Zeg groot kapje, waar ga je heen? Zo alleen, zo alleen. Zeg groot kapje, waar ga je heen? Zo alleen. Ga naar grootmoeder bloempjes brengen uit het bos, uit het bos. Ga naar grootmoeder bloempjes brengen uit het bos. Toen ze aanbelde, begon Krakeeltje de tamme kraai zenuwachtig te kraaien. Het was alsof hij Roodkapje voor iets wilde waarschuwen. Ja, daar was wel reden voor, want de grote boze wolf was grootmoeders huisje binnengekomen en had er met huid en haar opgegeten. Hij had grootmoeders nachthemd aangetrokken, haar muts opgezet en was toen in bed gaan liggen. Hij hoopte dat Roodkapje niet zou merken als het binnenkwam. Dus dan komen we naar het
Dat zal ik doen, zei de beul. Hij nam zijn bijl en hakte de schoentjes van haar voet. Karin wilde hem zo vlug ze kon terug naar de oude dame. Schoentjes dansten daar op de beeldtoren. Kijk maar, hier dansen ze nog steeds. Het grote pad vol. Als je aan het grote pad vol, dat daar kwam je ook van. Ja, ik wil hier natuurlijk.
Thank you.
Lui plukte ze niet, maar ze ging wel werken bij vrouw Holle. Nou ja, werken. Eigenlijk voerde ze niets uit. Vrouw Holle werd dan ook verschrikkelijk kwaad. En toen Mina afscheid nam, kreeg ze in plaats van goud pek over zich heen gegooid. Pikzwart kwam ze terug op aarde. Niemand herkende haar meer. En de haan kraaide. Die gaat kleine duiven. Die zijn zo mooi. Die gaat kleine duiven. Ik ga even naar het toilet. Ja, Edele bezoeker, nadat de waar dit alles gehoord en gezien had, verruilde hij het tovertafeltje voor een gewoon tafeltje. Toen de jongste zo'n woorden van de liefstaller schreef hij dat je hebben om de waar een lekje te leren. En dit knubbeltje uit de zak. Toen kwam de toverman zonder de waar net zo aangeklopt in de wonderezel en het tovertafeltje had teruggegeven. Daarna was het een groot feest en ze leefden nog lang en gelukkig. Ach, excuseer mij, edele gast. Ik zie u, u gaat de reis voortzetten. Goede reis en tot de volgende maal in Herberg Deeksterlid. Zodat ik u kan verhalen van de wonderlijke dingen die hier eens gebeuren. Lang in lang geleden. Daarom heeft hij zich weer naar de doodsvliegen, omdat hij altijd de waarheid sprak.
zorgt er zijn zo charmant, is hij nog helemaal de mooiste van het land. Ze hebben hier hetzelfde gedaan. Kijk, zoals in Disney. Daar gaat weer iemand vanaf. Het is alweer een poos geleden, maar nooit uit mijn gedachten. Dat wonderen de prins en mij voor even samenbrachten. De prins had voor zijn bal genodigd alle meisjes uit het land. Zo vurig hopend op de ware die hij vragen kon, haar hand. Mijn stiefzusters, gevoed door hebzucht, waren er als eerste bij. En ik, de huisloof, mocht niet mee, moest poetsen, want dat paste mij. Ze hebben de schoenen al gepoetst. Nee, de mijne. Ik heb de mijne. De mijne. Schiet op, luilak. We gaan naar bal. Ja, we gaan naar bal. Ja, naar de prins. Toen zij reeds naar het bal toe waren, huilde ik bitter op moeders graf. Een jurk van goud en glazen muiltjes waren wat haar goede geest mij gaf. Haar stem zo hemels sprak, ga snel. Maar bij het schijnsel van de maan, voor klokslag 12 moet je vluchten. Is het feest voor jou gedaan? Ik bezocht het bal gelijk een dame. Hij vroeg mij ten dans, de prins. Wij werden daar op slag verliefd, verlegen, blozend enigszins. Toen plotsklaps, de klok sloeg 12. De betovering haast voorbij. Ik vluchtte weg van het bal, naar buiten, snel naar huis. Dag, prins van mij. Verloor ik daar mijn glazen muiltje bij het kasteel. De prins, hij vond het op het bordes, dit magisch, wonderschoon juweel. Door stad en land ging hij op zoek naar mij en het meisje van zijn dromen. Slechts mij behoort het muiltje toe, mijn tijd is nu gekomen.
Nou, daar zijn jullie. Tot een heks verscheen en hij voor straf veranderde in waterlelies.
En alleen in maanlicht wachten komt de heks terug. En dan gebeurt het. Dankjewel.
Waar is dat ving? Dat is de bal. Ja. Komt eraan. Deze poot wordt nog wel lachelijk gehouden. Gestoord, een onverlaat, de ander onvindbaar
in de donkere straat. Zwavelstokjes die niemand wou kopen. Angst voor thuis om straf te ontlopen. Achter de vensters huist welvaart en vrede. Enkel wat warmte is haar eenvoudige reden. Mag één enkel stokje aan de bundel ontbreken? Eén enkel stokje zal zij durven ontsteken? Een kachel ligt op in stralende gloed. Is het een wonder? Ziet ze het goed? Het droombeeld vervaagt, verdwijnt met de wind. Wonderen bestaan, maar niet voor dit kind. Een tweede stokje, het vlamt op in haar hand. Een feestmaal verschijnt wanneer het ontbrandt. Een ganzengeluid, hoe kan die gans leven? Een droom die vervliegt, het duurt maar heel even. Een derde vlam tovert de glansvolle pracht van een twinkelende kerstboom die verdwijnt in de nacht. Kerstboomlichtjes die als sterren verstrooien, ze stijgen op om de hemel te tonen. Eén ster in het zwerk raast aan de andere voorbij. In herinnering komt wat grootmoeder zei. Een vallende ster, een ziel gaat op reis naar hemelse vrede, naar Gods paradijs. En zie, daar is Grootje. Zij reikt naar het kind, zacht stralend van goedheid, met een liefde te wind. Ach Grootje, lief Grootje, ach voer mij toch mee naar de innige warmte van een hemelse vrede. Grootmoeders armen ontvliedt zij deze aard, voor eeuwig voor zorgen en rampspoed gespaard. In de sneeuw blijft dit meisje, in kou overleven, haar mond in een glimlach van vrede. Het is de kracht van de liefde die altijd wint. Het geluk is voor een ieder. En u ook. Voor dit kind. Mooi, hè? Zo, ontroerend. Nou, hè? Dat was toch een mooi sprookje? Nou. Wat is dit de mooiste sprookje? Ja, nee. Weet je, papa en Wik al heen zijn, dat is een grootje. Ik weet zeker dat ook wel iemand nooit gezien heeft. Dan kan je er iets voor stoppen. Ja, dat is een fysieke. We leven hier in het sprookjesbos, meestal lang en gelukkig. Maar er was eens een dag dat het anders was. Zal ik erover vertellen? Ik ben de sprookjesboom. Wie ben jij? Wat een leuk koppie heb jij. Ik word er helemaal vrolijk van. Het zonnetje schijnt, dat vind je vast net zo fijn als ik. Bij mezelf ben ik de tel kwijt. Maar hoeveel jaar ben jij? Zal ik je vertellen dat ik al honderden jaren oud ben? Jij mag kiezen. Wil je een verhaal over Assepoester of over Wolf horen? Ik ken toevallig een heel mooi verhaal over Wolf. Anders komen we niet door, hoor. We leven hier in het sprookjesbos meestal lang en gelukkig. Maar er was eens een dag dat het anders was. Wie
lust er graag taart. En ik dan? Dat dacht ik al. Iedereen lust wel een stukje taart. Wolf ook. Hij had een list bedacht. Hij trok met een verfkwast een dikke witte streep over een bospad. Dit is de grens van het Sprookjesbos, zei hij. Hallo! Het Sprookjesbos heeft helemaal geen grens! Precies. Maar Wolf ging wel grenswachter spelen. Als iemand over de witte streep wilde stappen, moest hij betalen met een slagroomtaart. Oh, wat gemeen! Roodkapje moest over de witte streep, wilde ze naar grootmoeder toe. Nou, als ik er toe geweest was, had ik Wolf en mijn poepie laten raken. Roodkapje probeerde stiekem over de witte streep te sluipen, maar Wolf had haar gezien. Hij dacht bij zichzelf, als Roodkapje me een taart geeft, eet ik haar eerst op en heb ik taart als toetje. Een taart? Of je mag niet door, zei hij. Wat zielig. Het is niet eerlijk. Hij is groot en sterk. Maar wie niet sterk is... Moet slim zijn. En dat is Roodkapje wel. Samen met Klein Duimpje maakte ze een taart van modder. Het zag er mooi uit. Net een echte taart. Toen Wolf zijn tanden in de moddertaart zette, toen kon je zijn gebrul tot ver over de grenzen van het Sprookjesbos horen. Daarna heeft ook nooit meer iemand iets gehoord van een grens of een grenswacht. Thank you.
zijn er bijna uit. Mag je bellen? Yeah.
zal je grootste bezit opnemen. Je leven. Hoor het leven dat je wegvloeit. In mijn huis. Mijn dienst is aan. Mijn dromen zijn niet water. Enkel de waarde van onvoorwaardelijke liefde. En trouw zou je nog kunnen redden. Van de koude der dood. De keizer leeft.